was ik maar iemand anders dan degene die ik ben. De domme slungel achterin de klas die niemand kent. De leraar kan mijn fouten zien, maar niemand ziet talent. De lege ruimte in mijn hoofd is waar ik liever ben. Jaren later, ik heb niks aan mijn school gehad. Behalve dat ik nu besef wat voor mogol ik was. En nu kan ik erover rappen voor de grap. Ik ben nu rapper, maar nog steeds niet van mijn sores af. Sorry mama, ik ben niet de astronaut geworden. Maar voor mijn gevoel ben ik te snel oud geworden. Maar dat gebeurt er als we ouders worden. Terwijl je let op de jaren van je kleine, gaan die van jou verloren. Voor ik het weet begint Alicia straks een vrouw te worden. En begin mezelf rappen om mijn fout te worden. Niemand wil me zien rappen als ik 40 ben. Soms lijkt het alles wat ik kan, als ik eerlijk ben. Ik haat mijn werk steeds wanneer ik aan presteren denk. Maar hoe meer ik denk aan falen, des te meer ik pen. Soms fantaseer ik dat ik niet van deze wereld ben. Om niet te dealen met hoe gecompliceerd ik ben. Kon ik maar leven in mijn eigen hoofd. Kon ik maar geloven in je bijgeloof. Twijfeloos in mijn eigen zoon. En daar blijven en voorkomen dat de tijd bewoog. Soms denk ik, was ik maar een betere planner. Dan kon ik mijn vrouw misschien een beetje verwennen. Dan had ik meer tijd en hield ik rekening met haar. Maar dan zouden we minder geld op onze rekening hebben. Dus sorry schatje, want ik weet wel dat ik lastig ben. Ik weet dat ik niet luister en vaak in gedachten ben. Ik werk als je slaapt en slaap terwijl je wakker bent. En slaap nog steeds terwijl ik wakker ben. Damn. Ik vraag mezelf af of ik een goede papa ben. Of ik wel liefdevol, geduldig, grappig ben. Ik denk van niet. Het brengt paniek. Maar ik vind rust bij het horen van die zachte stem. Ze zegt ik hou van je papa, Misty Mabu. En dan besef ik weer dat ik dit voor haar doe. Voor Alicia doe. Voor Lieke doe. Ik kan de hele wereld aan als ik hun liefde voel. Als ik bedenk hoe klein ik ben en ik me nietig voel. In het universum en ik me verdrietig voel. Als ik denk wat doet mijn leven of muziek er toe. Kanaliseer ik mijn gedachten naar familie toe. Kon ik maar leven in mijn eigen hoofd. Kon ik maar geloven in je bijgeloof. Twijfeloos in mijn eigen zoon. En daar blijven. En voorkomen dat de tijd bewoog.